Het boek van Heikant, wat straks wordt uitgereikt, bestaat uit 3 delen. En het eerste deel, daar zal ik vandaag iets over zeggen, dat gaat over de geschiedenis van het dorp. Nou, vandaag is de presentatie van het boek Heikant en Heikantenaren. Dat is een boek dat is pas uit de inkt is net droog van het boek wat geschreven is over Heikant. Geachte mevrouw de burgemeester, het is mijn eer om u het eerste exemplaar van dit prachtige boek over ons dorp te mogen overhandigen. In dit boek komt de ruime geschiedenis en de rijke geschiedenis van dit Vlasdorp samen. De verenigingen, de school, de verhalen van de oude tijd en van de nieuwe bewoners. Het laat zien hoe rijk en verbonden onze gemeenschap is. Heikant is geworden tot een echt weiland. Het was vooral omdat wij binnen onze seniorenvereniging, waar ik voorzitter van ben, hebben we natuurlijk regelmatig discussies over vroeger. Mensen die zeggen van, goh, het zou toch wel mooi zijn als dat eens een keer ergens vastgelegd wordt. En dan is er op een gegeven moment iemand die zegt van, nou, ik zou wel een keer dat op papier willen zetten. En op die manier, dus het is vooral een beetje het borgen van de kennis van vroeger, wat er vroeger allemaal was, wie er woonde en wie er leefde in Heikant. En dat was nog nooit opgeschreven, dus dat hebben we nu gedaan. Aniek, je staat hier ook bij de uitgift, dus ik neem aan dat je ook een boek gekocht hebt. Absoluut, ja, dat kon niet missen. Ja. Wat was voor jou de reden om het aan te schaffen? Nou, geboren en getogen in Heikant en ik woon er hartstikke graag. En ja, ik wilde er toch wel iets meer over weten, of hetgene wat ik nog niet weet. Je zult er waarschijnlijk ook wel in staan. Wie weet, ja. Ik denk het wel. We zullen zien. Ik lees het graag vanavond. Veel leesplezier, hè? Dankjewel. Je hebt een boek gekocht? Jawel. Ik wil ook weten wat hier allemaal lezen. Ja? Hè? Van vroeger, hè? Nou, ik sta hier bij een van de initiatiefnemers van het schrijven van dit boek, Karel Martinet. Ja. Karel, heb je veel werk gehad? Ja, en het was vooral op het moment dat ik niet altijd tijd had. Bijvoorbeeld in het voorjaar. En dan zei de directeur, ja maar wacht eens even, het moet klaar zijn. Dus ja, dan was het wel even stress af en toe. Ik heb er echt avonden aan gezeten, ja. Maar het was wel leuk om te doen. Het was leuk, alleen ja, het schrijven we altijd meer tijd, hè. Dus hij wist gewoon, Bert, dat het anders lang zou duren. Dus hij had deadlines gesteld. En het is natuurlijk niet makkelijk om te werken tegen een deadline, hè. Het is een groot succes. Het was hier vandaag druk. We hebben een 300 exemplaren verkocht. En nou, als het een beetje wil, komt er nog een tweede druk. Het is een enorm succes, ja. Dat had ik ook wel verwacht. Maar we durfden er niet eens bij bestellen, extra boeken. Want ze dachten, we blijven ermee zitten. Maar ja, je zult zien dat er straks nog een tweede druk komt, denk ik. Toch nog wel? Zou er nog zijn nog bij te bestellen? Maar jawel, als je dat boek ziet, dan wil ik dat toch ook hebben als Heikantenaar. Bedankt in ieder geval. En veel leesplezier, hè? Ik ga lezen, ja, want ik heb het ook nog niet gezien.